presentator Erwin Deswijzen. Hallo Parkstad, ik ben Erwin, ik ben een Heerlen. Het is hartje zomer, maar ja, dit is opgenomen tijdens Lentekriebels. Het was vorige maand op de 9e juni. Ja, toen was het ook wel al lekker weer, dus we gaan eens even kijken hoe de sfeer erbij hangt. Bands, één uit Keulen, uit Oudenbosch, Arnhem, Tilburg, Naaldwijk en uiteraard ook die regionaal, Maastricht is er ook bij. Dat is gewoon geweldig, echt chic. En spreekt het jou persoonlijk ook aan, al die drums de hele tijd? Ja, ik hou daar wel van een beetje drums, een beetje muziek. Natuurlijk een beetje vanuit de carnaval. Het is gewoon lekker swingende muziek in Heerlen, daar hou ik wel van. Ik vind het mooi, het is alleen vulzeil. Die trommels zijn ze heel. Het geluid is veel start. Maar dat kennen ze, dat is niet, Kennen ze niet instellen hoor, kennen ze niet instellen, nee, dat klopt. Uw dupjes kunnen ze erachter kopen voor €1. Oh echt? Oh wat, dan ga ik even €1 scoren. Goed. Hey, veel plezier nog. Kiara, Hoi. jij hebt een grote trom voor je. Ja, op zich een kleintje hoor, maar... Is dat een kleintje? Ja. Ah, dat is toch wel een paar kilo hè? Valt mee. Hoe is dat gekomen, dat Animoso dan? Dat is 15 jaar geleden ontstaan. Een paar enthousiaste mensen die wat helemaal gek waren van samba. Nog nooit samba gespeeld hadden, maar ze vonden het leuk. En toen zijn we dat beginnen op te bouwen. En dat is dit geworden. Maar wat trekt je daarin aan dan? Dat is toch vooral keihard allemaal? Je moet eens ons horen spelen. Dan gaat zelfs jij dansen. Jij gaat zelfs met je heup over neer. Dat weet ik zeker. Ja, dat is wel waar. Op een gegeven moment kan je vanzelf op een voetje, weet je wel. Ja, dat krijg zoveel teweeg bij de mensen en dat doe je het voor. Oh, jullie moeten gaan. Kom maar mee. De parade. Ja, een beetje trommel kwijt. Waar is de trommel? Maar loop gewoon mee. Kom maar goed. Ja, als je aan drums denkt, dan denk je, jou. Nou, dankjewel. Wat vind je daar nou van, dat je al die mensen hier ziet drummen? Ja, fantastisch. Dat is gewoon het leukste wat er is. Moet je kijken. Ja. Heel plein vol. Ja, het wordt nog veel erger. Zo, nou dat was hem dan weer. En volgend jaar hoop ik er weer hier te zijn naast de Little Drummer Boy op het Samba Festival. Ik kan trouwens slugdrummen, heb ik dat ooit laten zien? Phil Collins in het tour.